De Organisatie voor Gemeenschapswerk NAX is opgericht op 4 mei 1947. In de beginjaren was de organisatie een ontspanningsvereniging, maar door de enorme groei, zowel in ledental als activiteiten, vond er een uitbreiding plaats naar gemeenschapswerk. Vanaf 1967 heeft NAX een eigen centrum aan de Thomsenstraat nummer 8, midden in een woonbuurt. Vanaf 4 mei 2017 is op het NAX-terrein ook het Euvrinax documentatiecentrum voor de Afro-Surinaamse cultuur gevestigd. Aard- en bestaansrecht. Vanaf haar oprichting heeft NAX de ontwikkeling van de artistieke en culturele tradities van Afro-Surinamers bevorderd. Belangrijke pijlers voor deze ontwikkeling waren het versterken van het zelfrespect, het zelfvertrouwen en het nationaal bewustzijn en het verbeteren van hun sociaal-economische positie in en rondom de hoofdstad Paramaribo. Van een kleine vereniging is NAX uitgegroeid tot het Afro-Surinaams Cultureel Centrum van Suriname voor kunst, cultuur, wetenschap en gemeenschapswelzijn. Zij is de grootste organisatie voor vormgeving en ontwikkeling van het immaterieel erfgoed van een belangrijk deel van de Surinaamse cultuur en is nationaal en internationaal bekend om haar prestaties en activiteiten. NAX werkt samen met alle andere organisaties op dit gebied, ook die van andere culturen, met de overheid en organisaties in het buitenland. Vele Afro-Surinaamse organisaties die nu bestaan, zijn direct of indirect voortgekomen en of gestimuleerd door NAX. NAX bestaat uit een hoofdbestuur, een raad van advies en diverse besturen van afdelingen. Daarnaast zijn er diverse werkgroepen en commissies. Werkgroepen zijn soms voorlopers van afdelingen en soms adviesgroepen voor bestuur of afdelingen. In Nederland is de stichting NAX Nederland actief. De stichting richt zich op het ontwikkelen en versterken van netwerken in Nederland, Europa en op het gebied van de Afro-Surinaamse cultuur in Nederland. De grote oprichter van NAX is Eugène Drenthe. In die periode zag hij een probleem in het veld. En het probleem was dat kinderen verwaarloosd rondliepen, ongeorganiseerd waren. En hij dacht, laten we een organisatie opzetten om de buurtjongeren te organiseren. Hij dacht in eerste instantie alleen aan jongens, later zijn er meisjes bijgekomen. Maar sport was eigenlijk een activiteit die bindend werkte. Dus zo is NAX begonnen. Moeilijke weeromstandigheden. Eugène Drenthe was veelzijdig op het gebied van de toneelkunst en maakte naam als schrijver van toneelstukken, regisseur, dramaturg, toneelspeler en voordrachtskunstenaar. Op 4 mei 1947 richtte hij NAX op. Hij was jarenlang bestuurslid van de organisatie en voorzitter van 1964 tot en met 1976. Binnen NAX heeft hij veel aandacht besteed aan het buurtwerk voor jongeren uit de buurt Vrimangrong, Gemeenelandsweg en Bronsplein, waarbij sport en theater prioriteit genoten. In 1959 bracht hij zijn eerste toneelstuk Rudy het voetbaljongetje op de planken.
In zijn NAX-periode schreef Drenthe 15 toneelstukken die met veel succes werden opgevoerd. De onderwerpen in zijn toneelstukken bracht hij altijd met een vleugje humor. Hij was leraar expressievakken op de Algemene Middelbare School en het Surinaams Pedagogisch Instituut. Drenthe heeft grote verdiensten gehad voor NAX en was medeoprichter van de Volkshogeschool NAX te Lelydorp. NAX benoemde hem tot haar erevoorzitter. In Nederland heeft hij met succes zijn theateractiviteiten voortgezet en 4 gedichtenbundels uitgebracht. In het jaar 2005 kreeg hij van de stad Rotterdam de Erasmusspeld.